wat ik wil, dat zijn 4 dingen. Spelen, eten, drinken en slapen op de golfbaan. Nee, niet in een hotel, hierin. Een heel bijzonder moment vandaag. Want vandaag gaat de originele golfcamper naar een andere eigenaar. En een beetje triest dat ik hem kwijtraak na zoveel mooie avonturen. Maar hij komt in hele goede handen terecht. En ik zal jullie zo meteen laten zien wie dat is. Een heel mooi bericht is dat het ook iemand uit de golfwereld is. Ja, kijk eens. Ik ga nu de sleutels overhandigen aan een nieuwe eigenaar. En ja, jongens, ik ga jullie de verrassing wegnemen. Maar hier is hij, uit de golfwereld, Meestal van Het First Golf. Hij gaat deze auto naar het 1 miljoen kilometers brengen. Meestal, hierbij de sleutels alvast. Gefeliciteerd jongen met ja, je fantastische bus. Hans, super bedankt. Ik heb er onwijs van genoten, maar ik wens je ook onwijs van veilige kilometers. Ik hoop ook dat je er net zoveel plezier van gaat hebben als dat ik ervan heb gehad. Ik heb gezien met hoeveel liefde je voor het busje hebt gezorgd. Dat neem ik heel graag van je over. En we gaan er weer mooie veilige kilometers mee maken en de golfbaan op bezoek. Super. We komen elkaar nog vaak tegen, want ja, ik kom dadelijk met die grote witte bank maken erachteraan. Heel goed, zie ik je daar. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised. Ja jongens, daar gaat hij. Dat was in de basis mijn laatste ritje in ja, de originele golfcamper. En vanaf nu gaat het avontuur verder met de grote witte bankmaker, noemen wij hem gekscherend. Maar het is de Volkswagen Grand California 600. En de avonturen zullen er niet minder om worden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende vlog.